Inkoppers wordt mede mogelijk gemaakt door APS Groep en Monen Movies. Welkom bij Inkoppers. Vandaag een bijzondere aflevering. We zijn namelijk uitgenodigd om gast te zijn bij een boekpresentatie van een trainer die naar mijn mening veel te weinig waardering heeft gekregen in Nederland. Hij trainde Rode JC, Vitesse, Fortuna Sittard, Sparta, Sporting Gijon, Seiko in Hongkong ook nog geloof ik. Hij heeft overal gezeten. Over deze man is nu een boek verschenen. Het Hotse Knots Begonia Voetbal van Bert Jacobs. Statentribune heeft dit boek uitgegeven en ik denk dat het 3 jaar geleden is. Toen zei mijn collega Joris van der Wier, die schrijft regelmatig boeken voor ons, schrijft ook voor het magazine. Die zei tegen mij van, Michiel Krijkamp, een van de schrijvers van het boek, die is bezig met een biografie van Bert Jacobs. En Michiel die, doet ook wel eens de eindredactie van boeken van Joris. Nou ja, en ik wist eigenlijk al waar Joris naartoe wilde, dus hij zei van... Hey, zou dat niks voor ons zijn? En toen heb ik een kleine nanoseconde nagedacht en toen schoot me een paar dingen te binnen. Ten eerste dacht ik, hey, Bert Jacobs, een kleurrijk figuur. Ten tweede dacht ik meteen, hey, gepromoveerd met Vitesse in 89, ja. Naar de Eredivisie en meteen Europees voetbal gehaald en de bekerfinale tegen PSV. En ik dacht... Is hij niet op een fiets een discotheek binnengereden in Arnhem? Daar stond me iets van bij. Dus in die nanoseconde dacht ik na en toen zei ik tegen Joris, ja, moeten we doen. En er staat me ook iets van bij dat het eigenlijk al vorig jaar wilde, maar dat was niet haalbaar. Bert was dan 80 geworden. Maar goed, we hebben het wat opgeschoven. Ik heb natuurlijk het boek inmiddels een paar keer gelezen en ik ben eigenlijk blij dat die dingen die ik net opnoemde, dat is maar eigenlijk voor een deel waar. Want ik heb me eigenlijk vergist, want Bert Jacobs is niet alleen die man die op een fiets een discotheek binnen wilde. Hij is ook gewoon een man die echt heel veel voor Nederlands voetbal heeft betekend en voor heel veel mensen die later ook een grote carrière hebben gehad in het voetbal, een inspiratiebron was. En iedereen is eigenlijk lovend over zijn trainingskwaliteiten. Terwijl, ja, vaak is het beeld van Bert Jacobs is een soort clownesk figuur, maar dat is zeker niet het geval in dit boek. Tuurlijk, zijn grappen en gollen staat er ook in. Er staat in hoe hij wel eens hondenbrokken serveerde en zei dan dat het goulash was. Of uiteraard het leegspijten van de brandslang in Benidorm staat erin. En ook het incident op de fiets. Natuurlijk Joop van Maurik. Statentribune is opgericht in Café Engelenburg, café van Joop van Maurik. Die twee mannen die daar staan, die kennen Joop van Maurik wel. Oud stormram van FC Utrecht. Hij zegt tegen mij altijd, ja, die Leo van Veen, die staat daar. Daar leg ik de ballen pond chloor voor. Je hoeft er niks meer te doen, alleen maar tegenaan te lopen. Maar Joop van Maurik vertelde mij ook, die spreek ik nog wel eens, die zei van ja, die rode, die was hartstikke gek. Die was hartstikke fanatiek. Als het dan tegen zat, dan begon hij met theekopjes te gooien in de kleedkamer en daarna konden we weer tegenaan. Ook dat soort dingen staan erin, maar ook mensen zoals Louis van Gaal, Co Adriaanse, die spreken eigenlijk allemaal lovend over Bert Jacobs. Dus ik ben blij hoe het geworden is. Het is een mooi document, het had nog veel dikker kunnen worden, dus we moesten wel een beetje de schrijvers in toom houden. Want ik had maar 1 opdracht, jongens, het moet wel door de brievenbus passen. En dat is gelukkig gelukt. Dus ja, ik wilde niet zo verder lang uitweiden over Statentribune, maar ik wil vooral de 2 mannen naar voren halen. Onder een daverend applaus die voor dit gezorgd hebben. Ferry Reurink en Michiel Krijkamp.
Marco Cabot zit hier bij me, moet ik zeggen. Marco, welkom bij Inkoppers. Ja. We horen nog het geroezemoes van de mensen die nog even na aan het borrelen zijn over de presentatie van het boek van Bert Jacobs. Ja. En die heb je ook meegemaakt als trainer. Ja, ik heb hem zeker. Dat is het eerste jaar heb ik, dat Jacobs eigenlijk in de Eredivisie kwam. Heb ik hem meegemaakt. Want ik heb hem eerst als Velox trainer heb ik hem meegemaakt. Want hij kwam van Volenwijkers af. Toen is hij bij Velox trainer geworden. Ja. Toen zijn we van de tweede divisie gepromoveerd naar de eerste divisie. Toen moest er een nieuwe trainer bij. Er kwam een nieuwe fusieclub. Hè. DOS, Velox en Elinkwijk werd 1 club. Ja. En dat werd Utrecht. En er moest daar een trainer voor gekozen worden. En dat werd toen eigenlijk Evert Meur. En dat was de trainer van Elinkwijk. Mm-hmm. Maar op het laatste moment heeft Meur dat niet gedaan, door wat voor reden dan ook. En toen is de tweede keuze, werd toen Bert Jacobs. Ja. Geluk, denk ik, eigenlijk, achteraf, dat Jacobs eigenlijk ook is geworden. Ja. Omdat dat Utrecht is geworden, wat we eigenlijk hebben laten leren kennen. Als ik zeg, want ik heb Bert in de jaren 80 meegemaakt bij Fortuna. Ja. Als ik zeg dat volgens mij zijn trainingsaanpak niet veel veranderd is in al die jaren. Klopt dat dan? Ja, dat klopt. Ja. Het was altijd wel hetzelfde wat hij wilde doen. Maar duidelijkheid, hè? Heel duidelijk, heel duidelijk. De spelers wisten precies wat ze moesten doen. En dat was inderdaad heel duidelijk. Mm-hmm. Maar wel, was bij ons bijvoorbeeld zo. Als Van Veen, die stond dan in de spits, als die de laatste man ging dekken, en dan moest de middenvelder, dat was ik meestal, de meest aanvallende middenvelder, moest hem opschrijven. Wij zetten er dus eigenlijk het hele groepje, moest hem vastgezet worden. Wat je tegenwoordig ook heel vaak ziet, 1-op-1 spelen. Liet hij de Co-Adriaans, die liet hem ook weer doorschuiven en dan stond alles 1-op-1. Ja. Maar ja, dan was je wel verantwoordelijk wel voor je man. Die mocht je natuurlijk nooit laten lopen. Nee. Dat bracht hij heel goed in. Hij had zelf eigenlijk weinig voetbalervaring. Hij had geen voetbalervaring. Heel even voetbal bij Haarlem. Hij bij Haarlem er even gespeeld. En dat was het? Ja. En dat kon je wel zien ook eigenlijk. Op de maandag, daar ging hij mee voetballen met Frits Korbach. En dan dacht hij wel dat hij iets kon. Maar zou hij daarom Hotsknots Begonia voetbal uitgevonden hebben? Ja, misschien. Maar ik vond wel, het was een trainer, hij was gewoon eerlijk. Hij was hoe hij was. Ja. Maar hij kon de training, ik heb nooit een training gehad waarvan ik dacht, wat zijn we nou aan het doen? Nee. Het was allemaal, het werd over gesproken, het werd goed uitgelegd en het was uitvoerbaar. Ja, maar het was ook, je zag het ook allemaal in de wedstrijden, zag je dat terug. Hè? Mm-hmm. Al die vormen en zo allemaal, die je in de week aan het oefenen was, die kwamen in de wedstrijd. Moesten die er dan uitkomen hè, voor de aanstaande keer. Ja. Is hij eigenlijk een beetje ondergesneeuwd geworden als trainer? Niet de aandacht wil ik zeggen, maar de waardering. Ja, Bert was eigenlijk een trainer. In voetbal-know-how was hij echt voor de top. Ja. Ik denk altijd dat Jacobs nooit bij grote clubs heeft gespeeld voor de dingen die daarnaast gebeurden. Want Jacobs daarna was natuurlijk een ongeleid projectiel. Hè? Ja. En zeker tegen de mensen, de bestuursleden, weet ik het allemaal. Daar trad hij wel tegenop. Hij sprak ook vaak over mijn jongens, hè? Ja, we hebben zelf een keer gehad, we speelden uit tegen NEC. En die wedstrijd die verloren we met 2-1. Maar we speelden een wereldwedstrijd. En dan kwam er een bestuurslid, Meester Kerkenkamp, die kwam eigenlijk, de kleedkamer kwam die in. En die had altijd de gewoonte om altijd zo, met Jacob zo in zijn oor, stond hij altijd zo te praten. Ja. En toen hoorden we in één keer, wat zeg je? Weet je wel hè? Hij zegt eruit. En toen doet hij de kleedkamerdeur open. Hij stuurt het bestuurslid, dit stuurt hij eruit. Er zat een glasplaat in die deur. Hij gooit die deur dicht en die glasplaat ging ook nog bandjadadan. Dus eigenlijk Kerkenkamp zagen we zo weglopen. En zegt hij, godverdomme, hij gaat zeggen dat we slecht gevoetbald hebben. We hebben een wereldpartij gespeeld. Jongens. Ja. En dan nam hij het weer voor de jongens het op. Hè. Ja. Dat was altijd tegen het bestuur en voor de jongens. Ja. En daarom stonden wij ook altijd voor de trainer. Hè. Ja, dat was eigenlijk iets waardoor je die extra meter liep, hè, denk ik. Ja. Dat hebben wij ook toen gedaan. En, hij gaf je een bepaalde vrijheid. Ja. Je mag ook rustig wel een pilsje drinken of wat dan ook, zei hij. Maar s'avonds een vent zei hij om 7 uur 's ochtends ook. Hè. Ja. Daar was je wel heel strikt in dan ook. Hè. Als je dan niet deed wat hij deed. Ja, maar dat pilsje drinken, dat was ook wel een voorbeeld eigenlijk, hè, wat we kregen van hem. Ja. Na een wedstrijd, dat was alleen op de zondagavond, dan zijn we menig keer met hem in het café terechtgekomen. Ja. En dan was het gewoon bed. Ja. Dat was het altijd bed. En dan kwam je de volgende morgen op de training en hij zegt, Bert, wil je bal even... Bed? Helemaal niet. Hij zegt, het is meneer Jacobs of het is trainer. Ja. Hij zegt, wat we 's avonds doen is anders. Hij zegt, maar gewoon hier op het veld, hier werken we en dan was het gewoon... En dat is dan toch, denk ik, vaak Marco, typisch Nederlands. En dan wordt gelijk je kop afgehaald. Ik zeg ook altijd, je had de mens Jacobs, je had de trainer Jacobs en de entertainer. Ja. En die dingen konden wij goed gescheiden hebben. Ja. Tegenwoordig is het... Nee. Kijk, hij heeft natuurlijk wel meer camera's op en social media en zo, maar...
Het was wel iemand, daar ging je voor door het vuur. Dus ik denk dat dit eerbetoon ook wel hem toekomt. Hè? Zeker. En Dick. Ja, zeker. Maar dat hoor je ook, hè. Je hoort eigenlijk van alle verenigingen eigenlijk. En waar die trainer is geweest, Ja. je hoort altijd dezelfde verhalen. Ja. Dat hoor ik van jou, dat hoor je van mij. Ja. Vitesse en ook, hè. Ja. Ook in het buitenland zelfs, Gijon zelfs. Ik weet niet, sprak die de taal denk ik niet eens. Maar dan hoe hij dat deed, weet ik ook vergeet niet. nooit, volgens mij was dat met Bert Nederhof, dat legendarisch interview, dat hij vroeg van, wat moet zo'n jongen van je als jou uit Zandvoort nou in Gion? Ja. En dat hij zei, ja, is makkelijk, die 6 ton salaris. Ja. Of zoiets zei hij toen, ja. Dat was... Ja, een antwoord van Jacobs, hè. En dat was het. En ik moet zeggen, die Ja. Michiel had net een mooie uitspraak over hem. Ja. Dat Bert zou wel klaar zijn voor de top Ja. in het voetbal. Ja. Maar de top niet voor Bert. Ja. In die zin dus die dingen wat hij daarnaast deed. Ja. Maar dat maakte hem eigenlijk ook zo geliefd als je speler was, lijkt mij. Dat was het, hè. Hij was een van ons eigenlijk ook, hè. Dus, maar goed, als je bij een top komt, dan moet je natuurlijk ook wel een beetje... Qua trainer moet je de uitstraling en niveau, denk ik. Hè. Dat neemt een topclub eigenlijk ook mee. Ja, neemt niet weg dat het een onvergetelijke man is en trainer geweest. Dus, Zeker. Wat dat betreft. Ja, zeker. Mag ik je bedanken voor Hartstikke jouw toelichting even. En, hartstikke graag gedaan. tot de volgende keer. Ja, oké. Yep. Dankjewel. Frans, even fijn dat je tijd vrij wilde maken, even kort. Onder ons over Bert Jacobs hier gehad. Bijzondere man. Ja, geweldige man. Had een goede klik mee. Uiteraard in de tijd bij Fortuna. Maar ook later bij Vitesse, geweldige tijd met een geweldige sfeer. Hè? Want Bert zorgde natuurlijk wel voor, hij had natuurlijk heel veel kennis wat voetbal betreft als trainer zijnde. Maar ook de sfeer in zo'n groep. Samen uit, samen thuis, samen een biertje drinken en ook samen op het veld de strijd aangaan en successen boeken. Heeft hij ervoor gezorgd dat jij toen bij Fortuna kwam? Weet jij dat toevallig? Of? Nou ja, nee, ik had toen Feyenoord had interesse, Fortuna had interesse, dus ik ben eerst bij Fortuna gaan praten en we kwamen er eigenlijk gelijk uit en ik heb toen getekend en zo ben ik bij Fortuna terechtgekomen. Ik heb eigenlijk niet meer bij Feyenoord gesproken. De jaren daarvoor, toen ik bij Ipswich zat, toen had Feyenoord ook heel veel interesse. Ook hadden ze aan de spelersgroep gevraagd, vond ik ook wel heel leuk. Een spelersgroep gevraagd van wie zou ons elftal beter maken. Dan kwamen ze met mijn naam, dus dat was ook wel leuk. Maar dat was toen ik net voetballer van het jaar in Engeland was geworden. Dus dan, die zei gelijk van Ipswich laat hem er sowieso niet gaan. En toen ben ik inderdaad ook nog 2 jaar bij Ipswich gebleven. Maar toen is Feyenoord ook al een beetje in beeld gekomen. Maar ja, ik heb toen voor Fortuna gekozen en ik heb natuurlijk een geweldige periode gehad. Wij waren ook blij dat we zo'n begnadigde voetballer als jou kregen, want het was voor die tijd aardig, uiteindelijk toch een aardig ploegje, waar de sfeer ook geweldig was. Hè? John Linford was ook zijn type als Bert Jacobs, zeg maar, die in het veld en buiten het veld. Die dronk niet zoveel, hè, John? Die dronk niet zoveel, nee. Dus ja, dat was ook een heel close groepje. Is dat het grote verschil vaak met teams in deze tijd, Frans? Wij waren toen een team, hè? Dat was bij ons, bij Roda ook zo. Je deed buiten het voetbal veel met elkaar. Nu zie je dat bijna niet meer terug, hè? Nee, ik denk dat nou iedereen gewoon naar huis gaat. Want vroeger ook, die laatste club is dan Vitesse en dan zit je na de training in het spelershome en zelfs de trainer zit erbij. We gaan klaar voor jassen en we nemen een biertje. En de trainer zal zeggen van geen bier, ga naar huis, want we hebben over 3 dagen een wedstrijd. Maar Bert vond het altijd vervelend als je naar huis ging. Dus je had liever dat jij een biertje nam en bleef hangen. Ja. Dus dat was Bertus eigenlijk. Ja. Maar ik had een hele goede klik met hem. Goed, als je presteert, dan heb je meestal met een trainer natuurlijk wel een goede klik. Zeker. Dus, maar ja, we hadden natuurlijk toch een aardig elftal op die. Dat denk ik. Maar je bent hem later ook nog eens tegengekomen, hè? Want toen jij bij Groningen eigenlijk wegging, of afgekeurd werd voor betaald voetbal, werd je trainer bij Vitesse, jeugdtrainer. Ja, dat klopt. Ja. Dus ik heb een rotjaar bij Groningen gehad, veel bij de fysio gezeten en die kon het probleem niet oplossen van mijn rillenspace. Uiteindelijk werd ik afgekeurd voor betaald voetbal. En toen ging ik als jeugdtrainer naar Vitesse, waar Bert zat. En, toen geschiedde het wonder, volgens mij. Ja, toen gingen ze wat uitproberen en beginnen spelen heel strak intapen. Waardoor doordat ik buiten ging lopen, werd dat niet erger. Dus ik kon het goed opvangen. En toen zei Bert op een gegeven moment van train eens een keer met ons mee met de eerste. Hè? En toen ging ik meetrainen. Ja, toen zei hij, jeetje, jij moet gewoon
mee gaan doen. En het trainerschap, dat schuiven we wel een paar jaartjes weg, zegt hij. Dus nou ja, na 3 jaar, we spelen de eerste divisie. En dus we zijn gelijk kampioen geworden. Ja. En de jaren erop Europees voetbal. En ik heb 3 geweldige jaren gehad. Maar toen was je ook al, als ik het met respect mag zeggen, 37? Ja, ik ben met 39 gestopt. Hè. Dus Gestopt, hè Frans? gestopt en nog voetballer geloof ik van de eerste divisie geworden, hè? Beste voetballer. Ja. Dus nee, ik heb 3 geweldige jaren gehad. En dus de sfeer was altijd, bij Bert was de sfeer altijd goed. Hè. Dus dat hebben we ook meegemaakt natuurlijk bij Fortuna. En geweldige man eigenlijk. Ik vond hem vooral goed in het analyseren van de tegenstander, maar ook het neerzetten van de eigen spelers. Dat hij precies wist wat kon gebeuren en wat ging gebeuren en wat hij ook zei. Ja, Kijk, ik was voorstopper en dat zei hij ook heel eerlijk. Man uitschakelen en inleveren bij Frans. Ja. Zo simpel was het ook in die tijd. Hè? Ja, nee, maar goed, hij was tactisch goed. Ik bedoel, ik heb natuurlijk heel veel trainers meegemaakt in mijn carrière. En, veel in Engeland en in Nederland en later ook in Amerika, zeg maar, in Canada. En, dus dan kom je een hoop trainers tegen en dan zijn er een paar die er bovenuit springen eigenlijk. Ja. En daar zat Bert zeker bij. Hè? Want dan zie je dat in een goede sfeer in een groep dat heel belangrijk is. Samen uit, samen thuis, samen feest vieren, weet je wel. En samen op het veld. Maar ik denk ook, Frans, dat hetgeen is wat we nu missen in het hedendaagse voetbal. Die karaktertrainers. Hè? Je had Bert Jacobs, je had Hanberger, Co Adriaanse had je. Leo van Veen die is ook nog trainer geweest, noem maar op. Het waren toch, daar stond wat. Ja, hè? zeker. Maar en goed, die durfden ook wat te zeggen en te doen. Ja, maar het is inderdaad, de tijden zijn wel wat veranderd. En, kijk, Bert dronk ook graag een biertje en die vond het niet erg als jij een biertje meedronk, weet je wel. Natuurlijk niet. En tegenwoordig, Bert stapte dus ook wel met een paar biertjes te veel in de auto. En het was natuurlijk ook geen voorbeeldfunctie voor jeugd en zo, maar goed. Van Bert dat accepteerde je wat makkelijker. Ja, en, als hij niet reed, was ik zijn chauffeur in het dorp. Ja, als hij niet dronk, dan dacht je dat hij ziek was. Dus, maar ja, dat was toch wel heel apart. Maar die sfeer is altijd geweldig geweest. Hetzelfde bij Vitesse eigenlijk. Hij vond het geweldig als je na de training nog een biertje dronk of een potje klaverjassen. Al die verhalen kwamen naar voren en noem maar op. Ja, dat vond hij hartstikke was een heerlijke sfeer was dat, hè? En dan zie je dat levert ook punten op, hè? Want ik heb ook trainers meegemaakt in Engeland met Brian Clough bij Nottingham Forest. Ja, daar had ik niks mee. Bobby Robson was een geweldige man. Ja, dan geef je wat extra's als speler zijn. En bij dat soort mensen dan zeg je van dan haak je sneller af. En dat is een mooi eerbetoon. Wat laat, maar wel fijn voor hem, hè? Nu, dit boek. Ja, inderdaad. En dat had u verdiend. En ik moet zeggen dat, ik heb hem week voor hij overleed, heb ik hem nog opgezocht. En dat was voor mij het grootste schrikmoment eigenlijk. En dan zie je wat kanker kan doen met mensen eigenlijk, wat er van overblijft en hoe die je nog aankijkt. Maar eigenlijk heel veel van hem als je ziet wat er nog over is, dan schrik je daar wel van. Ja, dus dat blijft het meeste nog bij je hangen. Ja. Maar hij heeft dit verdiend, dik verdiend. Ja, dit hebt hij zeker verdiend. En dat boek, ik ga het vanavond lezen. Dus, ik moet ook rijden, maar ik ga zeer zeker ja. Mag ik je bedanken voor je tijd en deze fijne toelichting. Graag gedaan. Ralf Hoenscheid, welkom bij Inkoppers, mag ik wel even zeggen. We gaan er even tussenuit. Hiernaast zijn ze nog steeds aan het naborrelen over Bert. Ja. Fijne presentatie, hè? Ja, helemaal goed. En terecht. Ja, ik vond het... zoals ik verwacht had, netjes, een eer voor Bert. En gewoon een hele mooie middag. Ja. Heel blij dat het ervan gekomen is. Ja. Los van die paar jaar voor het schrijven van het boek. Ja. Maar ook eigenlijk aan een stuk eerbetoon ook voor Bert. Ja. Absoluut. En je kende Bert al heel lang, hè? Ja. Ik ken hem... Zijn rode periode, geloof ik, hè? Ja, vanaf het begin van zijn Roda-periode. Zelf natuurlijk als Roda-supporter daar kwam. En toen Bert daar begon was ik een manneke van 10, 11. En dan zie je zo'n club ook gewoon weer groeien en gaan. En dat was de eerste keer dat ik hem tegenkwam. Waarbij hij later ook nog een keer natuurlijk in de zaak van mijn ouders kwam. Met de spelers NNN vanuit de horecabedrijven dan.
En dan, weer een stuk later natuurlijk, een relatie met mijn moeder. Met je moeder, ja. Ja. Dat ze bij jullie kwamen, was dat meestal na een wedstrijd of ook op andere dagen wel eens? Want ja goed, wij deden dat vroeger zelf ook, maar... Ja, het was meestal 8 van de 10 keer na een wedstrijd. Ja, los van het feit dat ook wel een keer de voetballers meestal in het midden van de week, woensdag, een vrije dag hebben. Maar dat gold dan natuurlijk ook voor trainer en assistent-trainer. Dat ze wel een keer een drankje kwamen doen. Maar eigenlijk hing dat altijd vast aan de wedstrijd. Ja. Thuiswedstrijden dan. En het waren niet 1 of 2 mensen, het waren er altijd bijna een teampje zo, hè? Grote groep. Ja. Ja, dat was bijna een collectief. Ja. Ja, ook tot en met, bij wijze van spreken, de bestuursleden bij en altijd wat sponsoren die dat ook gewoon gaaf vonden. Want je komt in een situatie terecht waar je lekker gaat voetballen, waar de kwaliteit beter wordt, waar alles begint te draaien. En dan is het altijd, altijd leuk om na te borrelen, bij wijze van spreken. Maar Roda eindigde in die tijd ook heel goed, hè? Iedere keer met hem. Hè? Dus dat is dan Ja. toch die eenheid wat hij kon vormen met een team. Ja, absoluut. Dat echt wel een kwaliteit van hem was, denk ik. Hè? Ja, wat we ook hoorden vanmiddag, dat is bij Roda zo geweest. Hè, dat de tijd FC Utrecht, waar die sowieso de eerste en ook jongste professionele trainer was. Daar praten ze daar zo over. Hij kwam en hij veranderde bij Roda. Hij kwam en hij veranderde bij Vitesse. Hij kwam, hij veranderde bij Fortuna. Zelf meegemaakt, kwam en veranderde. Dat was wel de man die kennelijk een heel goed talent had om ervoor te zorgen dat de juiste spelers op de juiste plek kwamen. Absoluut. En waardoor je een kwaliteitsmachine krijgt van een collectief van 11. Ja. Hij wist ook precies iedereen zijn taken uit te leggen. Jij kunt dit, je kunt niet meer. Je kunt niet lopen met een bal, dus ga niet lopen met een bal. Ja. Hij wist ook precies duidelijk de vinger op de zere plek te leggen. En ik denk dat hij dat ook bij alle clubs heeft gedaan waar hij gewerkt heeft. Ja. Want de waardering wat je nu, zoals vandaag hebt gehoord, is eigenlijk ongekend voor een trainer, vind ik. Ja, zeker nog als je kijkt dat het ook alweer, hij is overleden in 99. Ja, zo 23 jaar. 1999, some time ago. Dus dat betekent ook wel, als je dan ziet dat het nog steeds leeft en dat op het moment dat je de naam noemt of kijkt ook op het moment dat duidelijk was dat het boek er kwam en dat het er was. En zelfs tot en met de Spaanse kranten en eigenlijk overal wel dat daar aandacht aan werd besteed. Ja, dan zie je wel dat hij een enorme waardering heeft gehad in het verleden. En nog. Ja, maar je merkt aan het praten van iedereen dat zoals vorige week gebeurd is. Ja, precies. En dat vind ik eigenlijk zo uniek in hem. En hij is gewoon ondergewaardeerd geworden, vind ik. En dat heb ik al vaak genoeg gezegd. Je hebt de 3 types Jacobs, hè? Vind ik. Hè? Als mens, als trainer, en dat vond hij altijd duidelijk, dat moest je gescheiden kunnen houden. En dat gebeurt helaas niet meer zo vaak. Hè? Nee, ja goed. Het is... Kijk, in de tijd toen hij natuurlijk trainer was, wat ook nu door Han Berger werd aangehaald in de presentatie van het boek. Hij zou nu ook een toptrainer zijn geweest, absoluut. Die kwaliteiten, dat talent heeft iedereen behoefte aan. Iedereen wil de juiste spelers op de juiste plek hebben. Ja. Je moet het alleen kunnen. Nou, dat zou hem nu ook gelukt zijn. Kijk, wat je nu hebt, wat we vroeger veel minder hadden, kijken naar de sociale media, waar, wat en hoe. Overal, iedereen die beweegt, links of rechts, alles gaat onder, niet alleen een vergrootglas, maar alles is gewoon bekend. Ja. Nou goed, dat kan ook prima zijn. En in die tijd was het zo dat het ook zijn charme had om gewoon lekker in het eigen clubje, in de eigen gelederen je ding te kunnen doen. Ja. En dat was ook typisch Bert. Dus gewoon een mens ook. Hij zei ook altijd, en dat vond ik ook altijd fijn, hij zegt voetbal is zo makkelijk, maar jullie maken het zelf moeilijk. En dan wist je eigenlijk van daar heeft hij weer op dat punt gelijk in dat. Ja. Maar jij hebt hem later ook nog eigenlijk meer privé leren kennen natuurlijk, hè? Ja, zeker. Ja. Hoe was hij privé, als ik vraag maar? Hetzelfde type man met veel humor. Ja, dat ieder derde woord was ook wel... Het is altijd een beetje een speelwijze, zou ik zo maar zeggen, om ook 2 kanten van de medailles te bekijken. Heel serieus met zijn vak bezig, 24/7, ook privé. Altijd door de bril van voetbal. Hij was daar natuurlijk ook steeds mee bezig, omdat hij trainde natuurlijk teams. Maar tussendoor... we hebben ook heel veel plezier gehad samen, veel op vakantie geweest, ook met mijn moeder erbij. Ook in Scandinavië tijdens het EK bijvoorbeeld. Nou, wij zaten in Denemarken, gingen met de boot over naar de andere zijde richting Zweden. Nou, daar keken we dan weer voetbal en de andere momenten deden we andere dingen. Wandelen, lopen, wat skiën.
gewoon gezellig. Veel humor, het was ook een denker. Ja. Hij kon zich ook echt, ook privé, met zijn blokje zitten en schrijven, opstellingje, dit of dat en weer zus en zo. Ik heb hem eens een bloemkool Rustig. uit elkaar zien halen. Een bloemkool, En dan legde hij zo een opstelling meneer. Juist. Ja. Toen dacht ik echt, wat is hij nou aan het doen? En dan legde hij zo een opstelling neer. Dus goed. Dus, maar dat kwam bij hem ook gewoon uit het niets. Continu daarmee bezig en wel ook wandelen met de hond natuurlijk. Veel met mijn moeder en ook, weet je, saunaatje, ook relaxen, zeker. Maar ik weet zeker dat hij altijd met zijn hoofd ergens ook in een opstelling zat of een mening. Ja. Kijken van wat zou ik daarmee doen of hoe zou ik dit nou gespeeld hebben. Dat natuurlijk ook. Of dingen bezien en ook gebruiken. Handig. Hij wist ontzettend veel, ook veel over tegenstanders. Ik vergeet nooit mijn wedstrijd, dat was Aad de Mos trainer bij Ajax en we moesten uit in de Meer. En dat hij zei van Ajax had al een paar keer een wedstrijd afgelast vanwege het slechte veld. En dat was bewust gedaan, dat ze daar niet mee uit de voeten konden blijkbaar, ze vond Bert. En toen gaf hij ons de opdracht, dat was de kortste bespreking wat ik ooit heb gehad. Hij zei, we gaan vandaag niet over de middenlijn. Dus we hebben dan 90 minuten geprobeerd, gewoon tot aan die middenlijn. Verder kwam er niks van uit. En uiteindelijk scoorde Ajax de 1-0. Toen kwam Aad de Mos toch zo kwaad naar de dugout van jij met je anti-voetbal, weet je wel. Dan had hij dus gewoon lak aan. Hij zegt van, dan pak ik je zo terug. Ja. Hij was duidelijk in die dingen en dat vond ik wel mooi aan hem. En heel veel mensen heb ik begrepen. Dus, goed, nogmaals, dat merk je nu ook. Dat blijft gewoon hangen. En weet je, Bert was privé ook de Bert die hij op het veld is. Hij kon niet zonder dat stukje humor. Hij kon niet zonder het loslaten van de adrenaline. Maar dan ook daar met een scherts en een lach. Ja. Heel serieus zijn, maar daarbij ook het toch relativeren. Dat jongens, zo gaan we het doen. Ja. Zeg maar, by the way, ik ken ook nog een goede mop. Weet je, op die manier. Ja. En het was voor een speler was dat eigenlijk voor ons was het een bepaalde luxe. Want je had een trainer die liet je gewoon vrij op trainingskamp. Hij zei gewoon, luister, je gaat maar op stap, drink maar eentje, maar morgen om 7 uur op het strand. Ja. En dan liet hij een vrij in en dan had je zoiets van, en hij beschermde zijn groep ook altijd. Want hij sprak niet slecht over de spelers, of het nou bij Roda was of bij... Dan kwam hij, wat je net al aanhaalde, bestuursleden of alle sponsoren, dat was allemaal niet zijn pakje aan dan. Dan stond je ook voor de groep daar. Ja. En dat is fijn. En dat soort types mis je nu wel, vind ik, in het hedendaags voetbal. Ja, weet je, Bert had een duidelijk credo. Binnen de witte kalklijnen bepaal ik. Punt, samen met mijn assistent, duidelijk verhaal. Maar ons technische team bepaalt wat tussen die lijnen gebeurt. Ik laat mij niet verstoren door of centjes hier of dit. Het snapte de belangen wel. Maar binnen die lijnen moet ik het doen. Ja. Want ik word uiteindelijk ook verantwoordelijk gehouden voor hetgeen wat daartussen gebeurt. Ja. Maar dan moet je me die verantwoordelijkheid ook geven. Ja. En dat hoef je niet te geven, want die neem ik gewoon. Anders moet je niet met mij werken. Ja. Dat was Bert. Zijn eenvoud was eigenlijk fijn, vond ik. Ja. Ik zal je nog één anekdote vertellen, die staat niet in het boek. Wij hadden een trainingskamp op Malta en dat was FC Twente. En hij had niet zo'n goede relatie met die Martin Vrijsen, die speelde daar rechtsbuiten. En wat doet Fortuna nou? Wij organiseerden onderling een toernooitje, een mini-toernooi, 4 tegen 4. Ik met Chris Curver, Roger Reinders en John Lindford, een viertal. En wij staan in de finale, komen wij door tegen dat teampje met Martin Vrijsen. En hij is even met Lindford aan het praten. Voor die wedstrijd begint, is hij met Lindford aan het praten. En die wedstrijd begint, ik denk 15 seconden zijn we aan het spelen. En die John die loopt gewoon zo haaks het veld over naar die Vrijsen. En die schopte me ontiegelijk voor zijn flikker op en die vloog zo'n meter over de zijlijn. Dus die roept nou van, wat flik jij me nou? En John zegt, ja, dat moest ik van de trainer. Maar Bert kwam aangelopen en toen zei die Vrijsen tegen hem van, Bert, wat maak je me nou? Ja, dat moest hij van mij, zei Bert. En toen liep hij weer terug. Duidelijker kon het niet. Duidelijker kon het niet, precies. Ja goed, we hebben dit nu gehad. Achter ons eigenlijk is het toch een mooie, mag ik zeggen, afsluiting van zijn trainerscarrière, dit boek. Ja, ik denk het wel. En een verdiend afscheid. Een kroontje, zeg maar, een beetje ook op zijn werk. Hè. Ik merk ook, je haalt ook weer dingen terug en naar boven. Ja, dat iedereen die geïnterviewd is met veel enthousiasme, met heel veel medewerking. Ja. Dus je haalt ook wel weer wat kwaliteit en wat beleving weer terug naar boven. Ja. En wat ik al tegen de schrijvers heb gezegd. Ik vond het bijzonder dat ze eraan gedacht hebben om dat boek te maken. Ja. Over een bijzondere trainer.
Die hiermee een stukje eer ook krijgt. Ik wil niet zeggen dat hij die niet gehad heeft, maar het is inderdaad een hele mooie manier om dat echt af te sluiten. En te zeggen van, kijk, hier ligt wel een werkje van iemand die veel betekend heeft voor het Nederlands voetbal. Ja, vind ik ook. Het boek van Bert Jacobs is eindelijk af. Zo is het. Mag ik je bedanken voor je tijd. Graag gedaan. Dank voor dit jullie interview. tijd. In Nederland hebben we wel eens niet altijd even netjes gedragen, een beetje oorlog, een beetje ruzie. Dus een beetje emotioneel reageren natuurlijk. Maar de grote lijnen blijven toch hetzelfde hoor. Ik heb wel een spelershand gevonden onder mijn appartement. Dat is een zaakje waar je een borreltje kunt hebben na de wedstrijd. Nou, dan laat ik me maar eens even zien. En met de supporters een beetje ouwe hoeren, platweg gezegd. Ja, het zijn maar de gewone dingen die te doen. Maar als ik me maar een beetje prettig voel. Ja, dat andere, dat weet ik wel allemaal wat er te koop is. Maar ik wil toch in grote lijn een beetje mezelf blijven, hè? Ook hier. Inkoppers wordt mede mogelijk gemaakt door APS Groep en Monen Movies.